Daar rond de nacht heen we Rijnwetter en de droog verdween de mist. Van de moment kwam die mist weer om. En dan werd ik samen weer dichte mist. Maar bij mij in Haans kwam de zinnen erbij. En dan is het gewoon maaltijd, mensen. Dan kun je sap boeten staan. En dan is het mild. En dat milde waar, dat horen we voorlopig ik. Joen en vannacht een waskoging voor het verkeer. Dan komt hij weer. Mist of dichte mist. Dus ik wel een paar opklarings. 5 en 8 graden. En de wind, nou, die komt uit zuid-zuidwestwaai. En die zal zwak of matig wijzen. Letter in het waardgebied vrij krachtig. Morgen, misschien in de maand die het nog even mist, maar via dus bewolking en ik zinnen. En die zinnen komt er aardig bij. En het jou toch wel dat maaitijdsgevoel. Want de temperatuur komt te liggen om er bij het zien of de halve graden heen. Dus zij is maar te warm voor de tijd van het hier. En de wind die zal matig en krachtig worden. Ja, een stevige wind. Meestal tijd uit het zuidwesten waai, maar die kan ik wel eens even westelijk worden of even zuidelijk zitten. En dan in de jontijd en in de nacht. Bewolking, maar staat nooit het geen mist meer. En dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Op vrijdag een dag mooi in buiken, vooral letter op het dag, met eerst ik zinnen en weer een hege temperatuur, 10 graden. Op sneeuw waait het stevig, een krachtige wind, maar op sneeuw ik 10 graden. Ik de zinnen erbij, dus kunnen we boeten wat wan. En sneeuw is het compleet jest, maar rein en een hudde ontstwarmige wind. Maar ja, daar waard ik wel eens een keer tijd van en de temperatuur op sneeuw 10 graden. Wel, na het weekend zet het warme waar terug en we moeten morgen maar weer even in het waarsje.